Hey, ik ga er eens gaan. Mijn derde sessie per ochtend dat ik gehad heb. Je toch zo. Ja. Ja, dat is spiermassa verloren, klein Is je op vitamines? Man, wat ik op die stadium drink, wat ik denk, ik drink maar Biostrijd. En omega 3, een beetje van mij. Multivitamines, niks in. Multivitamines, niks niet. Ja, en dan, wat is dat ander? Shake. Wat? Replace. Energie geven. Zo'n meal replacement. Ja, meal replacement gaan je hebt iets nodig wat spiermassa houdt. Dan daar goed wat protein shakes, whey protein, dat is belangrijk. Carrière is het. Ja, ons gaan veel lezen. Ja, ons gaan als dokters we're going to introduce you guys to our doctors basically, and then they're going to instruct you guys further to what's important. Because from our side, it's important that you need to be taking what Joost is taking. His stuff is not revolutionary. He's been advised properly, so he follows the right medications. Yeah. So what we do is, every week we see our new family members. On behalf of the foundation and Joost, we'd like to welcome you to our family. It's important for us, for you to know that you're not alone anymore. That our doctors will get in touch with you and look at medicine and stuff like that. I'm just going to sign it just to make it official. Okay, just give it a signature there. Okay, so right. So hopefully this gets you started with the new treatments, with the new medicines, with the vitamins and stuff, get you on the right track. And I think the most important thing about all of this is for you to know that you're not alone anymore. Okay. We've travelled to come see you because we want to invite you in and you're part of us now. Never be afraid to contact any one of us, even Joost. All right. We're going to be in contact with you. So. Nou, Tanja, kan je verduidelijken hoe onze familie met die Facebook? Ja, weet je, eigenlijk wat ik nou ook een beetje hoorde. Dus, weet je wat, nee, ik heb het al gezien. Is het op Facebook, joh? Is niet. Ik heb nog niet gekrap op Facebook, maar dat is op Facebook, ja. Weet je, Wat dan mooi. Je moet je pa trots maken. Ik is nog niet werk, dus om een laptop te krijgen met de 3G-kaart dat ik van jezelf kan werken. ja, verzeker.